Ja, het is sowieso veel leuker om in Houten zelf te blijven doen. Ik ken me nu meer als ene chardonnay op een lamp schudden. 3 keer vallen en ik ben toes. Ja, dat is toch veel makkelijker. Ja, dat geeft toch eigenlijk niks boven Houten. Nee, dat is toch zo. De kent iedereen, elk struitje, elk heukje. En daarom hebben we ook besloten om daar een liedje over te maken. Ik heb het revue gehoord, ik heb dat voor u spelen, dat het Houten alleen. En het is geschreven door Marion Uitmakers, Leven, Voetbal. Veel spas, Houten alleen. Het is gewoon zo leuk, hè. Hier in Houten is van alles te zien. Als we weer een beetje creatief zijn, ik heb het misschien ook wel onze toeristen laten geloven dat ze zelfs hier in Frankrijk zijn. Ellen, het ligt trouwens het verkups en ze goed inpakt geluiden die niet alles. Ik bedoel, je kent zich in een pint kon vatten met een ezel. Of je kent ook een verre, dan denk je, in Grand Café de Ezel. Of heb je geleerd, die achter die restaurantterras du Knecht. Ah! Dat is leuk gedaan. Dat is ik begin gewoon idee. Dan kennen we tevoorschijn nou het Amrad Hotel. Het Amrad Hotel is die tankstation. Maar jongen, hebben we de vorige zomer heb ik dan metgemaakt. Wie we dat Russisch reisgezelschap hadden. Jongen, jong, die Petrushka, dat was hartstikke warm op paarden achterin. Maar kijk die doen,
Geet zich bovenop het hotel, bovenop het dak van het hotel, geet ze zongen. Als ik even rond denk, oh, hier is toch geen, kan ik lekker egaal in groen werken. Dus ik hartstikke poedelnaakt uit en ik zit erin. Nog een minuut nog. Komt een hotelmanager naar boven. Oh mevrouw, ik wil bijna niet te kijken. Maar zo terug de volgende keer wel alsjeblieft. De badkleider willen aanhouden. Omzet, zet er vrouw, misschien is toch geen neerzetten. Gelijk bovenop de leegkoepel van het restaurant. En als ik zorg van noem maar op, zo Zeg maar goed. Oh joh, is dat diezelfde? Dan hebben we toen nog, weet ze nog, de moest voor toen ze lang op wachten. Want toen, ja, het ganse gezelschap was klaar om te vertrekken en die kwam er niet. Dus de receptionist belde naar die kamer. Ja, zegt ze, ik heb geen uitgang, ik heb alleen maar 3 deuren. De ene is de wc, de andere is de badkamer en op de derde hing een bordje, niet storen. En zoals bloed moet ik wel bij zeggen, maar ja, de hotels, je hoort wie we die rondreizen maken in Frankrijk. We zien dan een jaar 3, 4 geleden zijn we met een schildersclub uit Brunsum, hebben we door een Van Gogh tour gemaakt in de Provence, in de buurt van Arles, een leuk hotel gevonden. Maar dat was één nadeel, gedeelde kamers. Ja, en uitgerekend, ik moest met zo'n vrouwtje op 1 kamer gaan liggen. Maar ja, nood breekt wet. Midden in de nacht wordt ik dat Brunsum vrouwtje wakker en zegt: meneer de reisleider, ik verrek van de kou, kun je me een tweede deken aanreiken? Ik zeg: mevrouw, ik heb een veel betere idee. We doen vandaag geweld of dat we getrouwd zijn. Oeh, dat is spannend, dat is fijn. Zeg, pak het en denk aan mezelf. Dat is dus wat. Ja, mensen, in die hotels maken ze gewoon al die dingen met hem. Maar nu hebben ze het zo goed bekeken, want weer liggen gewoon elke avond in ons eigen nest.